En zo, dis weer sulke tyd. Kom. Kom gou seun, klim op. Kom. Assai. O, yes. Kyk. Relax, né? Relax, relax. Breng je printjes op de nodig? Assai. Yes. Lekker, né? Ag en nee. Okay. Nou, hier is veel verkies. Nee. Ach, nee. Ik denk voor gaten in jouw bakje verbijt. Voor gaten. Ja, wacht nou eerst. Ons gaan nou. Relax, relax, weer seer. Relax, seer. Oké, relax. Wacht. Right. Let's go. En zo. Nee. Je gewoon niet. Kom, hier zo. Kom op, seer. Gerard. I know. Dit was zeer. Oké, ga. Ach nee, man. Nee, ik ben zeer gebijt. Kom, sit mooi. Ik kan niet op die ene arm zitten, nie. Nee. Ik kan niet op. Zie stil. Zit jij mooi? Zeg hallo voor de camera. Zeg hallo voor de camera. Yes, kijk niet. Op de tafel is jij. Nee, jij laat me eerst een beetje weglopen. Nee. Kijk. Ja. Jij gereed? Nee, eens op. Gaan terug. Gaan klim mooi op. Kom, klim op. Kom, sien. Kom eens op, hierso. Hulle gaan niet eten, nee? Kom gauw. Eens op. Yes, kom hierso. Ja, kom hierso. Kom gauw op. Kom eens op. Kom gauw op. Oké, nee, zit. Oké, als je voor mij gaat bijten. Ach jij eet nou net achter die lekker aan. Jij kies niet meer nie, man. Dit verkeerd gekies dink ek. Ek stem nie saam.